In de zomer is Guaingariep een druk wettersportdorp. In de winter moeten de haast 300 inwoners haar mij elkaar redden. Het dorpscentrum had daarbij voor de mierskip een belangrijke functie. Verschillende verenigingen zoals de kaartclub en het dorpskoor komen hier bij elkaar. Elke tongens in de week komen wij hier te zingen, maar 24 man en dat draait geweldig. Maar ook de band die na het sluiten van de dorpskwallen nou verdeeld door oren dorpen onderwijs krijgen, komen hier nice kwaliteit bij elkaar. Alles met gewoon bloemen. Het is niet helemaal plakken bij elkaar te komen. Dus alles met bloemen, vind ik. Want je zou dit wel missen als dit verdwijnt. Ja, dat zullen we wel missen, denk ik. Voor de bouw van het centrum aan de basiskwallen had de mierskip destijds dik 100.000 goenen met acties en sponsors bij elkaar gebracht. Nou de gemeente het gebouw afstitten wil, vreeg het Guaingariep €45.000 van nij-initiatieven. Ja, dat is het bedrag wat erin geïnvesteerd is. En wij vinden dat dat terug moet vloeien naar het dorp, waar ooit het voor bestemd is. En dat is de leefbaarheid in het dorp, sociaal met elkaar bezig kunnen zijn. Nee, die 45.000 krijgen ze niet. Ze krijgen daar een deel van, 4500 krijgen ze daarvan. Dat is namelijk het bedrag wat de dorpsgemeenschap zelf, de inwoners zelf hebben opgebracht. Al het andere geld is uit andere fondsen gekomen. En ja, dat gaan wij niet teruggeven. Maar dat geld zit er wel in het gebouw. Ja, het geld zit er wel in. Dus als de gemeente het verkeert, dan krijgen ze wel dat extra geld. Maar het gebouw is ook van ons. Dat is, mag ik het vergelijken als ik in een huurhuis een hele dure keuken zet en ik ga eruit, ben ik die dure keuken ook kwijt. Maar Guaingariep liet hem net dadelijk uit het veld slaan en komt met alternatieven. Wat ik dus voorstel, maar dat is mijn persoonlijke mening, is dat wij dus de groen kochten. De groen. En het gebouw gratis kring. Dat is mijn idee. Voor mijn gevoel zou het beter wezen als er wel een dwarpsruimte is, maar dat het een lietsere verhouding heeft dan dat het nou heeft. En dat beschut een deel van het gebouw afbreken. Bijvoorbeeld, ja. Dus je jou de street nog net op. Nee, we geven de strijd nog niet op.